Hallo, ik ben Ivar van der Sterren en ik leid het werk van Derek Prince Ministries in Nederland. We verspreiden Derek Prince Bijbelonderwijs wereldwijd. Vanuit ons kantoor doen we dat in Nederland en in 12 Oost-Europese landen. Om het lichaam van Christus op te bouwen met Gods levende woord en geïnspireerd door de Heilige Geest. Bij het bekijken van deze video wens ik je heel veel zegen van de prediking die je zo dadelijk gaat zien. I shall not die, but live and declare the works of the Lord. Ik zal niet sterven, maar leven en de daden van God verkondigen. Will you say that after the interpreter? Wilt u dat mij nazeggen? Ik zal niet sterven, maar leven en de daden Gods verkondigen. Well, that was good, but you can do better. Dat was goed, maar u kunt het nog beter. Ik zal niet sterven, maar leven en de daden Gods verkondigen. Well, that was just the beginning. Dat was het begin. But now we're going to make our proclamation for tonight, Maar nu gaan we onze proclamatie voor vanavond uitspreken. which is found in 1 Thessalonians 5, verses 23 and En die 24. kunt u vinden in 1 Thessalonicenzen, hoofdstuk 5, vers 23 en 24. Now, one thing we do when we make a proclamation, En één ding doen wij wanneer wij een proclamatie uitspreken. we make it personal. Wij maken het altijd persoonlijk. So if the Bible says you, Dus als de Bijbel zegt gij, then we say we. dan zeggen wij wij. And we do this with this proclamation. En dat doen wij ook met deze proclamatie. We'll do it first in English, We zullen het eerst in het Engels doen and then you will do it in Dutch. en dan zullen we het ook in het Nederlands doen. If you want to follow it in the scripture, it's 1 Thessalonians 5, verse 23 and 24. Als u de tekst wil opzoeken, het is 1 Thessalonicenzen 5, vers 23 en 24. We have said this thousands of times. En we hebben dit al duizenden malen uitgesproken. Ready? Now may the God of peace himself sanctify us completely, and may our whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls us is faithful, who also will do it. Oké. En hij, de God des vredes, heilige ons geheel en al, en geheel onze geest, ziel en lichaam, mogen bij de komst van onze Heer Jezus Christus blijken in allen delen onberispelijk bewaard te zijn. Die u roept is getrouw, hij zal het ook doen. Now let them say it after you. En nu gaan we dat samen zeggen, persoonlijk dus, hè. En hij, de God des vredes, heilige ons geheel en al, en geheel onze geest, ziel en lichaam, mogen bij de komst van onze Heere Jezus Christus blijken in alle delen onberispelijk bewaard te zijn. Die ons roept is getrouw, hij zal het ook doen. Amen. Amen. Thank you. Now tonight I want to speak on the theme of holiness. Vanavond wil ik tot u spreken over het thema heiligheid. I have to confess I am not worthy to speak on this theme. Ik moet u belijden dat ik mij niet waardig voel om over dit thema te spreken. But if I were to wait until I was worthy, I would never speak on it. Maar als ik zou wachten totdat ik waardig genoeg zou zijn, dan zou ik hierover nooit kunnen spreken. I believe this is the highest theme of the whole of Scripture. Ik geloof dat dit het hoogste thema is in de hele schrift. I want to turn first of all to the book of Isaiah the prophet, chapter 6, We zoeken allereerst op de profeet Jesaja hoofdstuk 6, verses 1, 2 and 3. versen 1, 2 en 3.
This is a vision that Isaiah had of the Lord in his glory. Dit is een visioen wat de profeet Jesaja ontvangt van de Heer in zijn heerlijkheid. And he saw how they worship in heaven. En hij zag hoe zij aanbaden in de hemel. And later on this week, if God spares us, I'm going to talk to you about that form of worship. En later in deze week, als God ons gaande houdt, dan hoop ik tot u te spreken over het thema aanbidding. But this evening we'll just look at what they say in heaven. Maar vanavond zullen we samen kijken naar datgene wat ze zeggen in de hemel. It describes 4 beings called seraphs. Het beschrijft 4 wezens, die worden genoemd serafim. And the word seraph comes directly from the Hebrew word for fire. En het woord serafim komt direct van het Hebreeuwse woord dat betekent vuur. So the seraphs are fiery creatures. Dus deze serafim zijn vurige wezens. And each one of them has 6 wings. En elk van hen heeft 6 vleugels. And now we'll read what Isaiah saw. En nu gaan we samen lezen wat Jesaja gezien heeft. Isaiah chapter 6 verses 1, 2 and 3. Jesaja 6 vers 1, 2 en 3. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Above it stood seraphim. Each one had 6 wings. With 2 he covered his face, with 2 he covered his feet, and with 2 he flew. And one cried to another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. In het sterfjaar van koning Uzia zag ik de Heere zitten op een hoge en verheven troon. En zijn zomen vulden de tempel. Serafs stonden boven hem. Ieder had 6 vleugels. Met 2 bedekte hij zijn aangezicht, met 2 bedekte hij zijn voeten en met 2 vloog hij. En de een riep de ander toe, heilig, heilig, heilig is de Heer der heerscharen. De ganse aarde is van zijn heerlijkheid vol. You notice that each seraph had 6 wings. U heeft gezien dat elke seraf die had 6 vleugels. It's important to see how they use their wings. En het is heel belangrijk te zien hoe zij hun vleugels gebruiken. For this is the pattern of worship in heaven. Want het is het patroon van aanbidding in de hemel. With 2 they covered their face. Met 2 bedekten zij hun aangezicht. With 2 they covered their feet. Met 2 bedekten zij hun voeten. And with 2 they flew. En met 2 vlogen zij. Now to cover the face and the feet is worship. En het gezicht en de voeten te bedekken, dat is aanbidding. But to fly is service. Maar te vliegen is dienstbetoon. And you understand in heaven there is twice as much emphasis on worship as there is on service. En u ziet in de hemel dat er 2 maal zoveel nadruk is op aanbidding dan als op dienstbetoon. And that's how it should be on earth. En zo hoort het ook op aarde te zijn. Our service comes second to our worship. Our dienstbetoon komt op een tweede plaats na aanbidding. And all effective service comes out of worship. En alle effectieve dienstbetoon komt voort uit aanbidding. And where there is no worship, there is really no service. En als er geen aanbidding is, dan is er eigenlijk ook geen dienstbetoon. Now that's just a preview of what I'm going to say Dat is alleen later in maar the een week. voorproefje van datgene wat ik u deze week ga delen. But we're going to come now to what the seraphim said. Maar we gaan nu kijken naar datgene wat de seraf zei. Holy, holy, holy is the Lord of hosts. Heilig, heilig, heilig is de Heer der heerscharen. Holy is the only word that's used 3 times in one sentence applied to God. Heilig is het enigste woord dat altijd 3 keer in dezelfde zin wordt gebruikt en dan betrekking heeft op God. It is the most complete description of the person of God. Het is de meest volmaakte beschrijving van de persoon van God. And if we turn now to the book of Revelation, En als we nu verder gaan naar het boek Openbaring, chapter 4, hoofdstuk 4, we find, I believe, the same living creatures. en dan zien wij daar, geloof ik, dezelfde levende wezens. And they're described in verse 8. En zij worden ons beschreven in vers 8. This is the throne room of heaven. Dit is de troonkamer in de hemel. This is the place from which the universe is governed.
Dit is de plaats waar vanuit het hele universum regeerd wordt. And again, there is twice as much emphasis on worship as there is on service. En opnieuw is er tweemaal zoveel nadruk op aanbidding dan op dienstbetoon. And we find again the living creatures say the same 3 words. En opnieuw zien wij dat die levende wezens dezelfde 3 woorden zeggen. In Revelation 4 verse 8. In openbaring 4 vers 8. The 4 living creatures, each having 6 wings, were full of eyes around and within. And they do not rest day or night, saying, Holy, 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 Lord God Almighty, who was and is to come. En de 4 levende wezens hadden elk voor zich 6 vleugels. En waren rondom en van binnen vol ogen. En ze hadden dag nog nacht rust, zeggende, Heilig, heilig, heilig is de Heere God de Almachtige, die was en die is en die komt. So the most complete description of God is contained in that one word, holy. De meest volmaakte beschrijving van God is samengevat in dat ene woord, heilig. And we really do not understand holiness without the revelation of God. En we kunnen heiligheid nooit begrijpen zonder de openbaring van God. There is nothing to which we can compare it on earth. Er is niets waarmee wij het op deze aarde kunnen vergelijken. There are many other aspects of God's nature. Er zijn vele andere aspecten van het karakter en het wezen van God. And in some measure we can see them in people on earth. En in enige mate kunnen we die ook zien in mensen op deze wereld. For instance, the wisdom of God. Bijvoorbeeld de wijsheid van God. Well, we can see wisdom in a measure in people. In een bepaalde mate kunnen wij ook wijsheid in mensen zien. The love of God. De liefde van God. Again, we can see love in a measure in people. En nogmaals, wij kunnen ook liefde in een bepaalde mate in mensen zien. The same is true of the righteousness of God. Hetzelfde is waar van de rechtvaardigheid van God. The strength of God. De kracht van God. The beauty of God. De pracht van God. We can see some measure of these in people around us. Enige mate daarvan die kunnen wij zien in mensen rondom ons. But holiness we can see only in God. Maar heiligheid kunnen wij alleen in God zien. Without the revelation of holiness there is without the revelation of God there is no understanding of holiness. Zonder de openbaring van God is er geen inzicht in heiligheid. And the other descriptions of God are aspects of his holiness. En andere dingen die ons beschreven worden van het wezen van God zijn aspecten van zijn heiligheid. For instance, in 1 John 1:5, John says, God is light. Bijvoorbeeld in 1 Johannes 1 vers 5 zegt het God is licht. And in 1 John 4:8 and verse 16, John says, God is love. En in 1 Johannes 4 vers 8 en 16 zegt het God is liefde. Those are 2 facts about God. Dat zijn 2 feiten met betrekking tot God. But they are not absolutely unique to God. Maar die zijn niet helemaal uniek van God alleen. We can experience some measure of light here on earth. Wij kunnen enige mate van licht ervaren hier op aarde. And we can experience some measure of love. En we kunnen enige mate van liefde ervaren. Light repels. Licht dat stoot af, dat drijft terug. It frightens us. Het maakt ons bang. But love attracts. Maar liefde trekt aan. It draws us. Het trekt zich naar ons And toe. so we have this, what should I say, this contradiction. Dus hebben we eigenlijk deze tegenstelling. The light of God repels us, we're scared of it. Het licht van God dat slaat ons af, het maakt ons bang. But the love of God draws us. Maar de liefde van God die trekt ons. I think it's interesting, John only says God is light once. Het is heel interessant dat Johannes eigenlijk maar 1 keer zegt God is licht. But he says God is love twice. Maar hij zegt God is liefde 2 keer. I think it's much easier for us to believe that God is light than to believe that God is love. Het is veel makkelijker voor ons om te geloven dat God licht is in plaats te geloven dat hij liefde is. I've found it's very hard for Christians really to believe that God loves us. Ik heb ontdekt dat het heel moeilijk is voor christenen om echt te geloven dat God liefde is. We can say to God, I love you. We kunnen tegen God zeggen, ik houd van u. But sometimes it's very hard for us to believe that God loves us. Maar soms is het heel moeilijk voor ons te geloven dat God van ons houdt. Then God is a God of justice and judgment. En God is een rechtvaardigheid en van oordeel.
And these we can see in a measure on earth. En die kunnen we ook in enige mate in de wereld zien. God is a God of anger and wrath. God is een God van boosheid en van ook oordeel. That is an essential expression of the holiness of God. En dat is weer een heel noodzakelijk aspect van de heiligheid van God. If God were not angry with sin, he would not be holy. Als God niet boos zou zijn op de zonde, dan zou hij niet heilig zijn. And then God is beautiful. En dan God is prachtig. The psalmist said he wanted to dwell in the house of the Lord, to behold the beauty of the Lord all the days of his De life. psalmist zegt dat hij graag wil wonen in het huis van de Heer, om de pracht van de Heer alle dagen van zijn leven te mogen zien. So we can experience all these things in a measure on earth. Dus in deze wereld kunnen we al deze dingen in enige mate ervaren. In human beings. In mensen. But holiness we can only discover in God. Maar heiligheid kunnen we alleen maar ontdekken in God. The holiness of God is unique. De heiligheid van God is uniek. It has no parallel on earth. Er is geen gelijk in deze wereld. And we can only know holiness by the revelation of God. En we kunnen heiligheid alleen maar kennen door de openbaring van God. We cannot study it. We kunnen het niet bestuderen. We cannot work it out. We kunnen het niet uitvinden. We're totally dependent on the revelation of God. We zijn helemaal afhankelijk van de openbaring van God. And without the revelation of God, we have no understanding or knowledge of holiness. En zonder de openbaring van God hebben we geen inzicht en begrip van heiligheid. I want to take an example from the experience of Job. Ik wil graag een voorbeeld nemen uit de ervaring van het leven van Job. I'm assuming that you are in a measure familiar with the story of Job. Ik ga ervan uit dat u tenminste enige mate bekend bent met het verhaal van Job. It's probably the oldest book in the Bible. Het is misschien wel het oudste boek van de Bijbel. And in some ways it's one of the hardest to understand. En in een bepaalde opzicht is het een van de meest moeilijke boeken om te begrijpen. About 2 years ago in Florida, I decided to preach 3 messages on Job. Ongeveer 2 jaar geleden in Florida besloot ik om 2 boodschappen te prediken over Job. And I called the series, Why Do These Things Happen to the People of God? En ik noemde deze serie, waarom gebeuren deze dingen aan kinderen Gods? And I took Job as an example En ik nam Job als een voorbeeld. of a believer to whom all sorts of terrible things happen. Van een gelovige met wie allerlei vreselijke dingen gebeuren. And while I was actually preaching that message, En terwijl ik deze boodschappen bracht, my wife was in our home in Florida, was mijn vrouw thuis in ons huis in Florida. lying on the floor in the bathroom En ze lag er op de vloer in de badkamer, and groaning in agony. kreunend in de pijn. And a young woman was there by her side, En een jonge vrouw was daar bij haar, aan haar zijde. making proclamations as Ruth asked her. En zij sprak proclamaties uit, omdat Ruth haar dat gevraagd had. So, if you're not a preacher, you won't understand this. En als je geen prediker bent, dan begrijp je dat niet. But be careful what you preach about, Maar wees voorzichtig waarover je preekt. because you may find yourself experiencing it. Want het kan gebeuren dat je het gaat ervaren. And about 2 weeks ago, a dear friend of ours in Florida was in a car accident. En toen ongeveer 2 weken geleden, een hele lieve vriend van ons in Florida, die was in een he was auto-ongeluk. terribly injured in his eyes. En hij werd heel erg gewond in zijn ogen. And the doctors could not promise him that he would receive his sight En again. de doktoren hebben hem niet kunnen beloven dat hij ooit weer zou kunnen zien. But we've remained in touch with him by phone, Maar met telefonisch contact hebben wij dus And contact onderhouden. talking to him just before we left En Jerusalem. vlak voordat we uit Jeruzalem weggingen hebben we nog met hem gesproken. And he said, there's just one thing I want to thank you for. En hij zei, er is 1 ding waarvoor ik je speciaal wil bedanken. That is that message on why do these things happen to God's people. En dat zijn die boodschappen van waarom gebeuren deze dingen aan de kinderen Gods. You may have come here with various problems or questions. En misschien ben je hier wel gekomen met verschillende problemen of vraagstukken. Job had a lot of questions. Job had heel veel vragen. He never got them answered. En hij kreeg daar nooit een antwoord op. He just had a revelation of God. Hij had alleen maar een openbaring van God. And after that he had no more questions. En daarna had hij geen vragen meer. So it could well happen I'm taking my coat off. Het zou hier ook heel goed kunnen gebeuren. we didn't rehearse that. It's the first time we've done it. En dat hebben we niet van tevoren geoefend, dat gebeurt gewoon. It could well happen that God won't give you any answers to your question. Het zou heel goed kunnen gebeuren dat God u geen antwoorden geeft op uw vragen.
But he can reveal himself to you in such a way you have no more questions left. Maar hij kan zichzelf op zo'n manier aan u openbaren dat je eigenlijk geen vragen meer hebt. So remember, God is the ultimate answer. Dus denk eraan, God is het uiteindelijke antwoord. Now I want to discuss what happened to Job in order that he might receive the revelation of God. Ik wil graag met u spreken over wat gebeurde er met Job, zodat die openbaring uiteindelijk kon komen. And remember, Job was always righteous. En denk eraan, Job was altijd rechtvaardig. He was righteous when the story began. Hij was rechtvaardig toen het verhaal begon. And at the end of all his experiences, God still called him righteous. En aan het einde van al zijn ervaringen noemde God hem nog steeds rechtvaardig. So you need to understand. Je moet dus begrijpen. There is a difference between righteousness and holiness. Er is een verschil tussen rechtvaardigheid en heiligheid. You can be righteous without being holy. Je kunt rechtvaardig zijn en toch niet heilig zijn. But you can't be holy without being righteous. Maar je kunt niet heilig zijn en ook niet rechtvaardig zijn. There is a tremendous difference. Er is een heel groot verschil. And I find today amongst Christians that I move amongst. En ik zie vandaag onder de christenen, onder wie ik mij beweeg. And I travel in many countries and I'm with Christians of many different backgrounds. En ik reis in heel veel landen en ik kom onder christenen van heel wat verschillende achtergronden. Mostly the kind of strange people called Pentecostals or charismatics. Meestal die vreemde christenen die ze pinkstermensen noemen of charismatische mensen. But I find there is very little concern about holiness. Maar ik ontdek dat er heel weinig bezorgdheid is met betrekking tot heiligheid. I hear a great deal about blessing. Ik hoor heel veel over zegen, About power. kracht, About healing. genezing, Miracles. wonderen, Provision of God. de voorzienigheid van God. Very, very little about holiness. Maar heel weinig over heiligheid. I've come to the conclusion that the greatest, most urgent need of the church today is holiness. Ik ben tot de conclusie gekomen dat de meest urgente noodzaak voor de kerk vandaag is heiligheid. I thank God for the miracles that He's permitted me to see. Ik dank God voor de wonderen die Hij toegestaan heeft, zodat ik ze kon zien. I thank God for the blessings that He's permitted me to enjoy. Ik dank God voor de zegeningen die Hij mij toegestaan heeft te ervaren. But there is something far more wonderful and more important. Maar er is iets dat nog veel wonderbaarlijker is en veel belangrijker is. And that is holiness. En dat is heiligheid. And God, in order to reveal His holiness to Job, En God, zodat Hij zijn heiligheid aan Job zou kunnen openbaren, permitted Job to go through the most terrible sufferings. liet toe dat Job door de meest vreselijke lijden ging. I doubt whether any of us here will experience sufferings equal to that of Job. Ik vraag me af of er iemand hier vandaag is die het lijden zal ervaren op dezelfde manier als Job. But I'm sure there are those here this evening who are suffering. Maar ik ben er zeker van dat hier vanavond mensen zijn die lijden. And some of you are probably saying, God, why did this happen to me? En sommigen van u zeggen misschien, God, waarom is dat met mij gebeurd? I want to suggest to you that God is getting ready to reveal Himself to you through your suffering. Ik wil voorstellen en u voorstellen dat God bezig is om u klaar te maken om zijn heiligheid aan u te tonen. We'll look just very briefly at some incidents in the book of Job. We gaan samen heel even kijken naar een paar voorvallen uit het boek Job. In Job chapter 1. In Job hoofdstuk 1. You have to remember the story, or if you don't know it, I'll remind you. Ik hoop dat u het verhaal kent, maar kent u het niet, zal ik proberen u in herinnering te brengen. God was with His angels in heaven. God was met zijn engelen in de hemel. And the devil came amongst them. En de duivel kwam tussen hen staan. It's hard for some people to accept that fact, but there it is. It's in the Bible. Het is heel moeilijk voor sommige mensen om dat feit te accepteren, maar het staat in de Bijbel. Paul says later that Satan is transformed as an angel of light. Paulus die zou jaren daarna zeggen dat de duivel zich voordoet als een engel des lichts. And I suppose he came amongst the other angels as an angel of light. En ik stel me voor dat hij onder die andere engelen kwam als een engel des lichts. And there's no indication that anybody else recognized who he was. Er is geen enkele indicatie dat een van die andere engelen hem herkende voor wie hij was. But the Lord recognized him. Maar de Heer herkende hem. And he said, "What are you doing here, Satan?" En hij zei, wat doe je hier, Satan? And he said, "I've been walking up and down on the earth and going to and fro in it." Hij zei, ik heb de aarde doorgewandeld heen en weer.
And he didn't add that, but I believe making all the trouble I can everywhere. Maar hij zei het niet, maar hij bedoelt het wel om overal problemen te veroorzaken. And the Lord, as it were, challenged Satan. En als het ware daagde God Satan uit. Let's look in Job chapter 1 verse 8. Laten we samen kijken in Job 1 vers 8. Then the Lord said to Satan, Toen zeide de Heere tot Satan: have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? Hebt gij ook acht geslagen op mijn knecht Job? Want niemand op aarde is als hij, zo vroom en oprecht, Godvrezend en wijkende van het kwaad. In a sense, God challenged Satan. In feite, God daagde Satan uit. He said, you've tempted a lot of people to do evil. Hij zegt, je hebt veel mensen verleid om kwaad te doen. But you've never succeeded in getting my servant Job to do evil. Maar je bent er nog nooit in geslaagd om mijn knecht Job te verleiden om kwaad te doen. And Satan said, well, after all, you take such good care of Job. What has he got to be tempted for? En Satan zei, ja, u beschermt Job zo bijzonder, dus hoe kan ik hem verleiden? And it was like a challenge to God. Het was als een uitdaging naar God toe. And God accepted the challenge. En God nam die uitdaging aan. And he said in verse 12 of chapter 1. En hij zei in vers 12 uit hoofdstuk 1. Well, we better read verse 11 too. The final thing that Satan said. We gaan ook vers 11 lezen, want wat Satan daar zegt. But now stretch out your hand and touch all that Job has, and he will surely curse you to his face. En dan zegt Satan, strek daar tegen uw hand uit en tast alles aan wat hij bezit. Of hij u dan niet openlijk zal vaarwel zeggen. And the Lord's answer is surprising. En het antwoord van de Heer is verrassend. The next verse. Het volgende vers. The Lord said to Satan, behold, all that he has is in your power. Only do not lay a hand on his person. En de Heere zeide tot Satan, zie, al wat hij bezit is zij in uw macht. Alleen tegen hemzelf zult gij uw hand niet uitstrekken. Now consider this extraordinary thing. Denk eens nou over dit meest buitengewone gebeuren. Here was the most righteous man on earth in his day. Hier was de meest rechtvaardige mens op aarde in zijn tijd. And God made him a sort of challenge to Satan. En God maakte deze man een uitdaging aan Satan. You can take away everything I've given him. Je kunt alles wegnemen wat ik hem gegeven heb. And so Satan went out and did that. En Satan die ging heen en die deed dat. And this gives us a real glimpse of Satan's supernatural power. En dit geeft ons een klein beeld, een klein inzicht in de bovennatuurlijke krachten van Satan. And we read on in chapter 1. En we lezen verder in hoofdstuk 1. Verses 13, 14 and 15. Vers 13, 14 en 15. I'll read them right through. Now there was a day when the sons and daughters of Job were eating and drinking wine in their oldest brother's house. And a messenger came to Job and said, the oxen were plowing and the donkeys feeding beside them, when the Sabaeans raided them and took them away. Indeed, they have killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. Op zekere dag toen zijn zonen en zijn dochters aten en wijn dronken in het huis van hun broeder, de eerstgeborene, kwam een bode tot Job en zeide, de runderen waren aan het ploegen en de ezelinnen dicht erbij aan het grazen, toen de Sabaeërs een inval deden en ze roofden. En de knechten sloegen zij met de scherpte des zwaards, ik alleen maar ben ontkomen om het aan u te zeggen. God had lifted his hand of protection. God had zijn hand van bescherming weggenomen. And Satan could kill all the oxen and the donkeys and all the servants except one. En Satan kon al die ossen en die ezels en alle dienstknechten doden met uitzondering van één. And when that messenger had finished, the next one came. En toen die boodschapper klaar was, toen kwam meteen al de volgende. In verse 16. In vers 16. While he was still speaking, another also came and said, the fire of God fell from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them, and I alone have escaped to tell you. En terwijl deze nog sprak, kwam een ander en zeide, het vuur Gods viel van de hemel en verbrandde de schapen en de knechten en verteerde ze. Ik alleen maar ben ontkomen om het aan u te zeggen. Notice the fire of God fell from heaven. Ziet u dat het vuur van God uit de hemel viel? I don't know exactly what that was, but it could have been lightning. Ik weet niet precies wat het was, maar het zou een bliksem geweest kunnen zijn. And it killed
everything that it struck except one servant. En het doodde alles wat het aanraakte met uitzondering van 1 dienstknecht. And it burned up all the sheep and all the servants. En het verbrandde al de schapen en al de knechten. So we need to understand that Satan has a certain measure of supernatural power when God releases him. Dus we moeten begrijpen dat Satan een mate van bovennatuurlijke kracht heeft als God hem daartoe vrijheid geeft. And he could bring down lightning from heaven and destroy an entire herd of sheep. En hij kon het vuur van uit de hemel doen vallen en een hele kudde schapen vernietigen. And then we go on in verse 17. En dan zien we in vers 17. While he was still speaking, another also came and said, the Chaldeans formed 3 bands, raided the camels and took them away, yes, and killed the servants with the edge of the sword, and I alone have escaped to tell you. En terwijl deze nog sprak, kwam een ander en zeide, de Chaldeeën hadden 3 benden gevormd, overvielen de kamelen en roofden ze, en de knechten sloegen zij met de scherpte des zwaards, ik alleen maar ben ontkomen om het aan u te zeggen. So when God lifted his hand of protection, Toen God zijn hand van bescherming wegnam, Satan could kill all the oxen, kon Satan alle ossen doden, all the donkeys, alle ezels, all the sheep, alle schapen, all the camels, alle kamelen and all the servants who were watching them. en alle dienstknechten die daarop pasten. But that wasn't the end. Maar dat was het einde nog niet. We go on into verse 18 and We 19. gaan verder in vers 18 en 19. While he was still speaking, another also came and said, your sons and daughters were eating and drinking wine in their eldest brother's house, and suddenly a great wind came from across the wilderness and struck the 4 corners of the house, and it fell on the young people, and they are dead, and I alone have escaped to tell you. Terwijl deze nog sprak, kwam een ander en zeide, uw zonen en uw dochters waren aan het eten en wijn drinken in het huis van hun broeder, de eerstgeborene. En zie, daar stak een zware storm op van over de woestijn, greep het huis bij de 4 hoeken aan en het viel op de jonge mensen, zodat zij stierven. Ik alleen maar ben ontkomen om het aan u te zeggen. You notice that was a supernatural wind. Ziet u dat het een bovennatuurlijke wind was? It struck all 4 corners of the house at the same time. Het raakte alle 4 hoeken van het huis op hetzelfde moment. And I sometimes tell people if I'm counseling with them, En ik zeg wel eens tegen mensen als ik een pastoraal gesprek met ze heb. if a wind came in your life that struck all 4 corners at once, you know it was from the devil. Als er een wind je leven binnengekomen is die alle 4 hoeken van je huis tegelijkertijd gepakt heeft, dan weet je dat het een wind van de duivel is. All that happened because God lifted his hand of protection from Job. Dat alles gebeurde omdat God zijn hand van bescherming wegnam van het leven van Job. It meant the death of the oxen, the donkeys, the sheep, the camels and the servants, De dood van de ossen, de schapen, de ezels, de kamelen, de dienstknechten. and Job's 7 sons and 3 daughters. En de 7 zonen en 3 dochters van Job. And Job still maintained his faith in God. En Job behield nog steeds zijn geloof in God. And so later on, back comes Satan again amongst the angels. En iets later zien we dat Satan opnieuw tussen de engelen van God komt. And the Lord says the same, where did you come from? En weer zegt de Heer, waar kom je vandaan? He said, from walking up and down in the earth and making all the trouble I can. Hij That zegt, last part is put in by me. ik heb op en neer gewandeld door de aarde en het laatste heb ik erin gevoegd. En ik heb alle mogelijke problemen gemaakt die ik maar kon maken. And then the Lord said, now what about Job? En dan zegt de Heer, wat is er met Job? And he said in verse 3, the Lord said to Satan, En dan zegt hij in hoofdstuk 2 vers 3, dat God tegen Satan zegt. have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil, and he still holds fast to his integrity, although you incited me against him to destroy him without cause. En toen zeide de Heer tot Satan, hebt gij ook acht geslagen op mijn knecht Job? Want niemand op aarde is als hij, zo vroom en oprecht, Godvrezend en wijkende van het kwaad. En nog volhardt hij in zijn vroomheid, hoewel gij mij tegen hem hebt opgezet om hem zonder oorzaak in het verderf te storten. I got that, zonder oorzaak. I got that without cause. Does your theology make room for that? Maakt uw theologie daar ruimte voor? That God permitted Satan to destroy everything that Job had except his wife without any cause. Dat God toestond dat Satan alles vernietigde van Job, met uitzondering van zijn vrouw, zonder oorzaak. The only thing he left was his wife.
Het enige wat hij nog had was zijn vrouw. And in view of what happened later, En als we zien wat er later gebeurt, I wonder whether Job might have been happier if he'd taken his wife too. vraag ik me af of Job misschien niet gelukkiger was geweest als zijn vrouw ook weggevallen was. But consider what God has permitted to happen to Job. Maar denk eens na wat God toestond dat er met Job gebeurde. The most righteous man on earth at that time. De meest rechtvaardige man op aarde in zijn tijd. And in spite of all that, En ondanks al dat alles, Job still maintained his righteousness. behield Job zijn gerechtigheid. But Satan said, well, there's one more thing you can do. En Satan zei, er is nog iets wat u kunt doen. You can take his physical health and You then can- see what happens. Je kunt zijn lichamelijke gezondheid van hem afnemen en kijk dan maar eens wat er gebeurt. So in verse 4 and following, so Satan answered the Lord and said, skin for skin. Yes, all that a man has he will give for his life. Maar Satan, in vers 4, maar Satan antwoordde de Heere, huid voor huid en al wat iemand heeft, zal hij geven voor zijn leven. But stretch out your hand now and touch his bone and his flesh, and he will surely curse you to your face. Strek daarom uw hand uit en tast zijn gebeente en zijn vlees aan, of hij u dan niet openlijk zal vaarwel zeggen. And the Lord said to Satan, behold, he is in your hand, but spare his life. En de Heere zeide tot Satan, zie, hij zij in uw macht, alleen spaar zijn leven. Verse 7, so Satan went out from the presence of the Lord and struck Job with painful boils from the sole of his foot to the crown of his head. Toen ging Satan van des Heeren aangezicht heen en sloeg Job met boze zweren van zijn voetzool af tot aan zijn hoofdschedel toe. So we do know, at least sometimes, that boils are from the devil. We weten tenminste dat soms deze zweren, boze zweren van de duivel zijn. And so are many other forms of sickness. En zo, dat zijn vele andere soorten ziekten. But remember that God permitted all that. Maar herinner dat God het toestond dat het allemaal gebeurde. He released Satan to do all these things against Job. Hij gaf Satan de vrijheid om al deze dingen aan Job te doen. And yet, at no time did God ever question Job's righteousness. En er is geen enkel moment dat God vragen stelde met betrekking tot de gerechtigheid van Job. Just let's look again at the words. Job chapter 1 verse 8. Laten we nogmaals kijken naar Job 1 vers 8. Then the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil? En toen zeide de Heer tot Satan, hebt gij ook acht geslagen op mijn knecht Job? Want niemand op aarde is als hij, zo vroom en oprecht, Godvrezend en wijkende van het kwade. And after the Lord had permitted Satan to take all his property and to kill all his children, En nadat de Heer toegestaan had dat Satan al zijn bezittingen en al zijn kinderen nam, in chapter 2 and verse 3, in hoofdstuk 2 vers 3. the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man, one who fears God and shuns evil, and still he holds fast to his integrity, although you incited me against him to destroy him without cause. En dan zegt het weer, hebt gij ook acht geslagen op mijn knecht Job? Want niemand op aarde is als hij, zo vroom en oprecht, Godvrezend en wijkende van het kwade. En nog vol hardheid, ik denk dat het letterlijk zegt, zijn oprechtheid. Hoewel gij mij tegen hem hebt opgezet om hem zonder oorzaak in het verderf te storten. I want to give you just a moment to ponder on that. Ik wil dat u een moment erover nadenkt. Job had not sinned. Job had niet gezondigd. He was the most righteous man on earth in his day. In zijn tijd was hij de meest rechtvaardige mens die in de wereld leefde. And God permitted Satan to do all those things to him. En God stond Satan toe om al deze dingen te doen. Does your theology make room for that? Maakt uw theologie daar ruimte voor? It's right there in the first book of the Bible. Het staat daar in het oudste boek van de Bijbel. You see, I say this because I have a feeling that some of you are going to need to know this. Ik zeg dit omdat ik het gevoel heb dat sommigen van u nodig hebben om dit te horen. I doubt whether God will permit any of you or me to go through all that Job went through. Ik vraag me af of God ooit zal toestaan dat een van u of ik zelf ooit zal meemaken alles wat Job meemaakte. But God may permit things to happen in our lives that we don't understand. Maar soms, het zou kunnen zijn dat God dingen toestaat te gebeuren in uw leven die we niet begrijpen. Things that are not our fault. Dingen die helemaal onze schuld niet zijn. That are not due to the fact that we have sinned. De oorzaak daarvan ligt ook niet in dat we gezondigd hebben. I want you to be puzzled.
Ik wil graag dat u daardoor in verwarring komt. Because it's no good offering an answer to people who don't have a question. Want het is niet goed om een antwoord te geven aan mensen die geen vraag hebben. I want to ask you, do you really understand this story? Ik wil u vragen, begrijpt u dit verhaal? Do you realize all that happened to Job? Beseft u wel alles wat er met Job gebeurde? And Job himself maintained his righteousness. En Job hield vast aan zijn oprechtheid. In Job 27. In het hele boek door. In Job 27. Verses 5 and 6. Vers 5 en 6. Job says this. Dan zegt Job dit. All his religious friends were telling him, come on Job, admit you sinned. Al zijn religieuze vrienden die zeiden, kom op Job, geef dan maar toe, je hebt gezondigd. Terrible things like this never happen to the righteous. Hele erge dingen gebeuren niet zomaar aan rechtvaardige mensen. And they accused him of all sorts of sins he'd never committed. En zij beschuldigden hem van allerlei zonden die hij nog nooit bedreven had. Somebody said once, with friends like that, you don't need enemies. En iemand die zei eens, als je zulke vrienden hebt, heb je ook geen vijanden nodig. But Job would not accept their accusation. Maar Job accepteerde die beschuldigingen niet. And this is what he said in chapter 27, verses 5 and 6. En dit zei hij in hoofdstuk 27, vers 5 en 6. Far be it from me that I should say you are right. Till I die, I will not put away my integrity from me. Dan zegt hij, het zij verre van mij dat ik u gelijk zou geven. Totdat ik de geest geef, zal ik mijn onschuld niet prijsgeven. And in the next verse, my righteousness I hold fast and will not let it go. En in het volgende vers zegt hij, aan mijn gerechtigheid houd ik vast en ik geef haar niet op. My heart shall not reproach me as long as I live. En mijn hart veroordeelt niet één mijner dagen. So God and Job both agreed about one thing. Dus God en Job waren het samen eens over één zaak. That Job was absolutely righteous. Dat Job absoluut rechtvaardig was. And right at the end of it all. En aan het einde van dit alles. When the story finishes. Als het verhaal ten einde komt. In chapter 42. In hoofdstuk 42. Verses 5 and 6. Vers 5 en 6. Well, let's go, sorry. Verses 7 and 8. Neem me maar niet kwalijk. Hoofdstuk 42, vers 7 en 8. And so it was after the Lord had spoken these words to Job, that the Lord said to Eliphaz the Temanite, my wrath is aroused against you and your friends, for you have not spoken of me what is right, as my servant Job has. En nadat de Heer deze woorden tot Job gesproken had, sprak de Heer tot de Temanite Eliphaz, mijn toorn is ontbrand tegen u en tegen uw beide vrienden, want gij hebt niet recht van mij gesproken, zoals mijn knecht Job. He said, Job has said what is right about me. En dan zegt God, Job heeft gezegd van mij dat juist is, datgene wat juist is. But you, his friends, have not. Maar jullie, zijn vrienden, hebben dat niet gedaan. And if you read what the friends said, en als je leest wat de vrienden gezegd hebben, it was all religious language. Was het allemaal maar religieus gepraat. And Job said a lot of hard things about God. En Job heeft heel wat moeilijke dingen over God gezegd. But God said what Job said was right. Maar God zegt wat Job gezegd was, but what you religious people have said was wrong. Maar wat jullie religieuze mensen gezegd hebben was fout. I am so tired of people who use religious language. Ik ben zo moe van mensen die religieus gepraat hebben. Have you ever encountered them? Ben je ze wel eens tegengekomen? One thing Job said to them. Er is één ding wat Job tegen hen zei. He said, all you've said is right. Hij zei, alles wat je zegt klopt. But whose spirit came from you? Maar vanuit welke geest sprak je? In other words, you can say the right thing in the wrong spirit. En met andere woorden, je kunt de juiste dingen zeggen en toch de verkeerde geest hebben. All your religious language is worthless if it doesn't come with the right spirit. Al je religieus gepraat is helemaal waardeloos als het niet komt uit de juiste geest. God would rather have somebody who's honest and says, God, I don't understand you. God heeft veel liever iemand die eerlijk is en die zegt, God, ik begrijp u niet. Than somebody who just uses religious language. In plaats van iemand die alleen maar religieus praat. And so in the next verse, verse 8. En in het volgende vers, vers 8. God says about Job. Dan zegt God van Job. Now therefore take for yourselves 7 bulls and 7 rams. Go to my servant Job. And offer up for yourselves a burnt offering. And my servant Job shall pray for you, for I will accept him.
En dan zegt God tegen Job, wel nu neem 7 stieren en 7 rammen en ga naar mijn knecht Job en breng ze voor u tot een brandoffer. En mijn knecht Job mogen voor u bidden, want slechts hem zal ik ter wille zijn, zodat ik u niet iets kwaads aandoe, omdat gij niet recht van mij gesproken hebt, zoals mijn knecht Job. So God said, I'll accept Job. En dus God zegt, ik accepteer Job. And if he prays for you, I'll answer his prayer. En als hij voor jullie bidt, dan zal ik zijn gebed beantwoorden. But I won't accept your prayer. Maar ik accepteer jullie gebed niet. Because it's just religious language. Want het is alleen maar religieus gepraat. Oh, there's so much truth in Job. Er is zoveel waarheid verborgen in Job. Now, what was the climax of this story? Wat was de climax van dit verhaal? We go back to Job chapter 38, verse 1. We gaan terug naar Job 38 vers 1. Apart from Job's 3 friends, En met uitzondering van de 3 vrienden van Job, there was another younger man er was er ook een jongere man. named Elihu, En zijn naam was Elihu. who lectured Job Die gaf Job probeerde Job wat onderricht te geven. for 4 chapters. 4 hoofdstukken lang. All good religious talk. Allemaal goed religieus gepraat. And the interesting thing is this. En het interessante is dit. God didn't even mention him. En God noemt hem niet eens. Really, God has a sense of humor. God heeft een gevoel van humor. He didn't waste his time to reprove him. Hij spandeerde zijn tijd niet eens om hem te bestraffen. He just ignored him. Hij negeerde hem. Oh, it pays to study God's character. Het is de moeite waard om het karakter van God te bestuderen. The way he responds to people. Hoe hij reageert op mensen. It's so different from what religious people imagine. Het is zo anders zoals religieuze mensen zich indenken. Now let's see the climax of the story. Laten we kijken naar de climax van het verhaal. It came by a personal revelation of God to Job. Het kwam door een persoonlijke openbaring van God aan Job. You read in chapter 38 verse 1. En je leest in hoofdstuk 38 vers 1. Then the Lord answered Job out of the whirlwind and said. En toen antwoordde de Heere Job uit de storm en zeide. And then again in chapter 40 verse 6. En dan weer in hoofdstuk 40 vers 6. Then the Lord answered Job out of the whirlwind. No, 6. Verse 6. 40 vers 6? 40 verse 6. If you've got the same Bible I have. No, Maybe they've got the verses. 40. Yeah. 40, 10 through 16. No? Lord poured his burning anger out on all that is proud. Verse 6. Well, that's one of those mysteries. Dat is een van die geheimenissen. What happens often is the numbers in English are different from the numbers Het in verschilt nog wel Dutch. eens dat de nummers van de versen in het Nederlands en Engels verschillend zijn. Anyhow, we'll come down to this basic fact Maar we komen tot dit fundamentele feit. that God appeared twice to Job Dat God 2 keer zich openbaarde en vertoonde aan Job. and spoke directly and personally to him. En hij sprak heel direct en heel persoonlijk tot hem. And after that, Job had no more questions. En daarna had Job geen vragen meer. He forgot all the questions he wanted to ask God. Hij vergat alle vragen die hij zo graag aan God wilde stellen. And I believe that is what many of us need. En dat is wat velen van ons nodig hebben. It's a personal revelation of the holiness of God. Een persoonlijke openbaring van de heiligheid van God. Job was always righteous, Job was altijd rechtvaardig. but he had no concept of God's holiness. Maar hij had geen inzicht in de heiligheid van God. How did he respond when he saw the holiness of God? Hoe reageerde hij toen hij de heiligheid van God ontdekte? Let's look on in Job chapter 42. We gaan naar Job 42. And we'll read verses 5 and 6. Dan gaan we lezen vers 5 en 6. Job said to God, Job zegt dan tot God. I have heard of you by the hearing of the ear, but now my eyes sees you. Slechts van horen zeggen had ik van u vernomen, maar nu heeft mijn oog u aanschouwd.
Therefore I abhor myself and repent in dust and ashes. Daarom herroep ik en ik doe boete in stof en as. In het Engels zegt het letterlijk, daarom walg ik van mijzelf en doe boete in stof en as. Job had never committed a sin. Job had nog nooit gezondigd. Both God and Job agreed he was righteous. Job en God waren het samen erover eens, hij was rechtvaardig. What had happened? Wat gebeurde er? He'd had a revelation of God's holiness. Hij had een openbaring van de heiligheid van God. And when he saw the holiness of God, En toen hij de heiligheid van God zag, he realized how unclean and unworthy he was. en toen besefte hij hoe onrein en hoe onwaardig hij wel was. That, I believe, is what you and I need. En dat is wat ik geloof u en ik nodig hebben. We need a personal revelation of the holiness of God. We hebben een persoonlijke openbaring nodig van de heiligheid van God. It will not come by preaching. Het komt niet door prediking. It can only come by revelation. Het kan alleen maar komen door openbaring. There is one thing that God only reveals by revelation. Er is maar één zaak die God alleen maar kan geven door openbaring. That is His holiness. Dat is zijn heiligheid. You can go to a Bible college or a, whatever they call these places. Je kunt naar een bijbelschool gaan, of hoe ze dat ook noemen. A seminary. Naar een theologische opleiding. And learn a lot. En heel veel leren. But you don't meet the holiness of God. Maar je zult de heiligheid van God niet ontmoeten. The most important fact about God is not taught in those places. Het meest belangrijke feit met betrekking tot God wordt in die plaatsen niet geleerd. It's not learned in class. Het wordt niet in klassen geleerd. It's not learned in church. Het wordt ook niet in de kerk of in de gemeente geleerd. Only learned by revelation. Het wordt alleen maar geleerd door openbaring. In personal experience. In een hele persoonlijke ervaring. Now after the lesson was complete, Nadat de les klaar was, God gave Job back twice what he had. gaf God Job 2 keer zoveel als datgene wat hij voor die tijd had. That convinces me that provision is no problem with God. En dat overtuigt mij dat voorziening geen enkel probleem is bij God. Where is it? Verse 10. The Lord restored, verse 10, the Lord restored Job's losses when he prayed for his friends. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before. Hoofdstuk 42 vers 10. En de Heere bracht een keer in het lot van Job toen hij voor zijn vrienden gebeden had. En de Heere gaf Job het dubbele van al wat hij bezeten had. Once the lesson was learned. Toen de les geleerd was. But Job had to do one thing. Job moest wel één ding doen. He had to pray for his friends. Hij moest bidden voor zijn vrienden. They had not been kind to him. Ze waren helemaal niet lief voor hem geweest. They had beaten him down and criticized him and Ze attacked hadden him. hem terneergeslagen en alleen maar bekritiseerd. But Job had to pray for them. Maar het was nodig dat Job voor hem bad. And he was not restored till he'd prayed for his enemies. En Job werd niet hersteld totdat hij gebeden had voor zijn vijanden. And that is probably true for some of you here tonight. En dat is misschien ook voor sommigen van u waar vanavond. People have not treated you right. Mensen hebben u niet juist behandeld. You were right and they were wrong. U had het juist en zij And waren they said verkeerd. wrong things about you En ze hebben verkeerde dingen over je gezegd. and did wrong things to you. En ze hebben verkeerde dingen je aangedaan. And you say, God, it wasn't fair. En je zegt, God, het was niet eerlijk. That's true, it wasn't fair. En dat is waar, het was niet eerlijk. But God says when you pray for them, Maar God I'll zegt wanneer je restore voor hem bidt. you. Has it ever occurred to you? Is dat bij u ook gebeurd? That could be the answer to some of your problems. Misschien is dat wel het antwoord op sommige van uw problemen. You've got to come to the place where you can pray for those who've mistreated you. Je moet komen tot de plaats waar je kunt bidden voor zij die je zo slecht behandeld hebben. And when Job prayed that prayer, En toen Job dat gebed bad. it released healing for his enemies En toen bracht het als het ware genezing aan zijn vijanden. and prosperity to himself. En voorspoed voor hemzelf. Never say, I'll never forget somebody. Zeg nooit, ik zal iemand niet vergeven. Because when you say that, you're sentencing yourself. Want als je dat zegt, spreek je een oordeel over jezelf uit. I think of a woman once who said to me, Ik denk aan een vrouw die eens tegen mij zei. she was divorced, Ze was gescheiden. and she said to me,
My husband ruined 15 years of my life. En die zei, mijn man heeft 15 jaar van mijn leven helemaal kapot gemaakt. And now you're asking me to forgive him. En nu vraag je mij om hem te vergeven. Well, I said, the choice is yours. Maar ik zei, de keuze is aan u. You can go on resenting him and he'll ruin the rest of your life. En je kunt doorgaan bitter te zijn tegen hem en de rest van je leven zal kapot gemaakt worden. But if you lay down your resentment, God can heal you. Maar als je je bitterheid aflegt, kan God je genezen. Let me tell you this. Laat mij u dit zeggen. The one who resents suffers more than the one who is resented. Degene die bitter is, lijdt veel meer dan degene op wie je bitter bent. Resentment is a luxury you cannot afford. Bitterheid is een luxueus iets dat u zich niet kunt veroorloven. Some of you are nursing a very expensive luxury in your bosom. Sommigen van u verplegen als het ware een heel luxueus iets in uw hart. Resentment and unforgiveness and bitterness. Bitterheid, onvergeving en rancune. It's too expensive. Het is te duur. Make your mind up. Neem een besluit. I'll forgive. Ik vergeef. Remember, forgiving is not an emotion. Denk eraan, vergeving is geen emotie. It's a decision. Het is een besluit dat je neemt. You make the decision with your will. Met je wil neem je een besluit. You say the words with your mouth. Met je mond spreek je de woorden uit. And that makes it real. En dat maakt het waarheid. You say, Lord, I forgive my father. En je zegt, Heer, ik vergeef mijn vader. We've just been dealing with a man who had never forgiven his father. We hebben net contact gehad met een man die had nog nooit zijn vader vergeven. He was a servant of the Lord being used by the Lord. Hij was een dienstknecht van de Heer, werd door God gebruikt. But there was something deep missing in his life. Maar er miste iets heel dieps in zijn leven. And he had to learn to forgive his father. En hij moest leren om zijn vader te vergeven. So there may be some of you who need to forgive. Misschien zijn er wel sommigen van u voor wie het nodig is dat u vergeeft. And the person that's hardest to forgive is the person closest to you. En de persoon die het meest moeilijk is om te vergeven is de persoon die het dichtst bij je staat. Your parent or your spouse or your brother or your sister. Je ouders, je echtgenoot, je broer, je zuster. You don't have a problem with the man who delivers the mail to your house. Je hebt helemaal geen probleem met de postbode. But the person who shares your bed, that's the person Maar with de whom you have a persoon met problem. wie je je bed deelt, daar liggen de problemen. But you have to make up your mind. Maar je moet een besluit nemen. You cannot entertain bitterness. Je kunt de bitterheid niet daartoe laten. Job had every reason to be bitter for his friend. Job had elke reden om bitter te zijn op zijn vrienden. But when he prayed for them, he was healed. Maar toen hij voor ze bad, werd hij genezen. What a wonderful story this is of the dealing of God. Wat een geweldig verhaal is dit over de handelingen van God. Now the Lord gave Job back double of everything except his children. God gaf Job 2 keer zoveel als hij voor die tijd had, met uitzondering van zijn kinderen. He only gave him back the same number that he had before. Hij gaf hem alleen hetzelfde aantal kinderen als hij voor die tijd had. 7 sons and 3 daughters. 7 zonen en 3 dochters. Have you ever wondered why that was? Heb je ons afgevraagd waarom hij niet 2 keer zoveel kreeg? It's a very important lesson to understand. Hele belangrijke les om te begrijpen. Job had faithfully interceded for his sons and daughters every day. Elke dag had Job heel getrouw voorbeden gedaan voor zijn zonen en zijn dochters. They were killed, but they were not lost. Ze werden gedood, maar ze waren niet verloren. They had merely gone ahead of him. Ze waren alleen maar hem vooruit gegaan, de eeuwigheid in. So God didn't have to give Job double his children. Dus het was niet nodig dat God hem 2 keer zoveel kinderen gaf. He just gave him back the same number and so he had double. Hij gaf hem hetzelfde aantal, dus hij had hij 2 keer zoveel. And some of you have lost loved ones. En sommigen van u hebben geliefden verloren. And there's a deep gap in your life. En dat is een diep verlies, een diep gat in je leven. But if you really prayed for them, Maar als je echt voor hen gebeden hebt, and they were believers, en het waren gelovigen, you haven't lost them. dan heb je ze niet verloren. They've just gone ahead. Ze zijn je alleen maar voorgegaan. Amen. Amen. All right, now let's just say one more thing. Laten we nog één ding zeggen. Why did God permit Job to go through all that? Waarom stond God toe dat Job dit alles meemaakte? Now I can only give you my answer. Ik kan u alleen maar mijn antwoord geven. I believe God wanted to do one thing. Ik geloof dat God 1 ding wilde doen. To reveal to Job his holiness. Aan Job zijn heiligheid bekendmaken. And he had to take Job all that way to bring him to the place of revelation. En hij moest Job die hele weg doornemen om te komen tot die openbaring. And I want to tell you this. En ik wil u dit graag zeggen. God will permit anything to happen in your life. God
zal heel veel dingen toelaten in uw leven. that will bring you to the revelation of His holiness. Dat u zal brengen tot een openbaring van zijn heiligheid. And a lot of things may happen in your life En misschien gaan er wel heel veel dingen in uw leven gebeuren. that you don't want Dingen die u niet wilt. and you don't understand. En dingen die u niet begrijpt. And some preachers will come along and tell you it's a mistake. En sommige predikers zullen komen en zeggen het is een fout. But God doesn't make mistakes. Maar God maakt geen fouten. He knows what He's doing. Hij weet wat hij doet. He's aiming at something permanent in you. Hij heeft als doel iets blijvends in uw leven. And He will take you through whatever is necessary to bring you to that point. En wat ook maar nodig is, hij zal u er doorheen nemen. Don't imagine the Christian life is easy. Denk niet dat het leven van een christen makkelijk is. Jesus said, the Jezus- way that leads to life is a difficult way. Jezus zei, de weg die ter leven leidt is een moeilijke weg. Why the difficulties? Waarom de moeilijkheden? Because God is using them to do something in us. Want God gebruikt die om iets in onze levens te doen. God is more interested in eternity than He is in time. God is meer geïnteresseerd in de eeuwigheid dan in het tijdelijke. He has a final picture of what He wants to make you in eternity. Hij heeft een uiteindelijk beeld van datgene wat hij wil dat u zult zijn in de eeuwigheid. And He will do anything that is necessary. En hij zal alles maar doen dat nodig is. And you can't tell Him no. En u kunt niet tegen hem zeggen nee. He's almighty. Hij is almachtig. You can say sometimes, God, I can't take anymore. Misschien kun je wel zeggen, Heer, ik kan niet meer aan. God may listen, Misschien luistert God wel, and He may not. misschien niet. Because God knows what you can take. Want God weet beter wat je wel kunt Better than you verdragen. do. Beter dan u. Life is not getting easier. Het leven wordt niet makkelijker. The world is not getting better. De wereld rondom ons wordt niet beter. Times are not going to get easier for De Christians. tijden worden niet makkelijker voor christenen. They're going to get harder. Ze gaan moeilijker worden. Because God is preparing a bride for Himself. Want God maakt een bruid klaar voor zichzelf. And He's concerned about what He can make her for eternity. En hij is bezorgd over datgene wat ze zullen zijn voor de eeuwigheid. And that's true of each one of us individually. En dat is waar van ieder van ons individueel. About 4 years ago I became very sick 4 jaar geleden werd ik heel erg ziek. with a condition that is normally fatal. Met een conditie die gewoonlijk fataal is. If I were to tell you the medical name, unless you were a doctor, you wouldn't know what it Als ik u de was. medische naam zou vertellen, tenzij u een dokter was, zou u het niet begrijpen. But it affected my heart. Maar het was iets met mijn hart. And I have seen many, many people healed. En ik heb heel veel mensen genezen zien worden. I've been healed myself many times. Vele keren werd ik zelf genezen. And I had this problem. En ik had dit probleem. It was not an emotional problem. Het was geen emotioneel probleem. It was an intellectual problem. Het was een intellectueel probleem. I wasn't afraid to die, Ik was niet bang om te sterven. but I didn't understand why God didn't heal me. Maar ik begreep niet waarom God mij niet genas. And I was awake in bed at about 2 o'clock in the morning. En op een nacht om 2 uur werd ik wakker. And that is a time when God often chooses to speak to me. En dat is een tijd waarop God heel vaak kiest om met mij te praten. And I was lying there wondering why I wasn't being healed. En ik lag daar en ik vroeg me af waarom ik nog niet genezen was. Later that day I went into hospital, but I didn't know that at the time. Later die dag ging ik ook het ziekenhuis binnen, maar dat wist ik toen nog niet. Now this is purely personal. En dit is heel persoonlijk. I'm not saying it will apply to anybody else Ik here. zeg helemaal niet dat dat van toepassing is op wie dan ook. But God gave me a kind of review of my past life. Maar God gaf me als het ware een overzicht over mijn leven in het verleden. Especially as a minister of Jesus Christ. Heel specifiek als een dienaar van Jezus Christus. And He showed me various scenes in my life. En hij toonde mij bepaalde voorvallen in mijn leven. And I want to say, I've never been guilty of immorality. En ik moet je zeggen, ik ben nog nooit schuldig geweest aan immoraliteit. I've never been guilty of misappropriating funds. Ik ben nooit schuldig geweest aan het verduisteren van gelden. But God showed me that I had been extremely carnal. Maar God toonde mij dat ik heel vleeselijk was geweest. Very religious, Heel religieus. a respected minister. Een erkende, gerespecteerde dienaar. And most of the scenes He showed me, there were other ministers, friends of mine. En heel veel van die voorvallen die God me liet zien, waren andere voorgangers, andere leiders, vrienden van mij. Let me mention that many of the scenes were in restaurants. Heel veel van die voorvallen waren in restaurants. And God showed me that He hated carnality. En God toonde mij dat hij vleeselijkheid haat. And He gave me this
word. En hij gaat met dit woord. It's taken from the book of Malachi. En het komt uit het boek Malachi. Jacob I have loved, Esau I have hated. Jacob heb ik lief gehad, maar Esau heb ik gehaat. And Esau is the biblical type of the carnal man. En Esau is het Bijbelse beeld van de vleeselijke mens. Who preferred his own physical enjoyment to the inheritance of God. Die meer genot had in zijn eigen vleeselijke genoegen dan in de erfenis van God. And God showed me he hates carnality. En God toonde mij, hij haat vleeselijkheid. And when I tried to define carnality, En toen ik probeerde daar een definitie te vinden voor vleeselijkheid. this is what came to me. En dit kwam tot mij. Carnality is living at any time without the realization of eternity. En toen kwam dit tot mij. Vleeselijkheid is te leven op welk moment dan ook zonder een besef van de eeuwigheid. So any time we are living as if this life is all there is. Dus zolang als we maar leven alsof dit leven het enige leven is dat er is. And we have lost the vision of eternity. En we hebben de visie op de eeuwigheid verloren. That is carnality. Dat is vleeselijkheid. And when I saw that, I repented. En toen ik dat zag, heb ik me bekeerd. I confessed my sin to God. Ik heb mijn zonde aan God beleden. I also acknowledged it to my wife. Ik heb het ook aan mijn vrouw beleden. And God forgave me. En God heeft mij vergeven. Furthermore, he healed me. Meer dan dat, hij genas mij. But he permitted all that to happen to me to get me to the realization Maar hij stond toe dat dit alles aan mij gebeurde om mij tot dat besef te of brengen. what was unpleasing to him in my life. Dat wat geen genoegen deed aan God. Now, God will not treat you the same way. En God zal niet dezelfde weg gaan met u als met mij. But he will do in your life whatever is necessary to reveal his holiness. Maar hij zal doen in uw leven datgene wat nodig is om zijn heiligheid te tonen. You can resist it. U kunt het weerstaan. You can fight against it. U kunt er tegen vechten. You can refuse it. U kunt het weigeren. But God will do his part to you. Maar God zal doen datgene wat hij wil doen. And I believe the revelation of God is the highest reward he can give to us. En ik geloof de openbaring van God is het de grootste beloning die hij aan ons kan It's more geven. important than anything else God does in our lives. Het is meer belangrijk dan wat dan ook God in ons leven zal doen. And he has to bring us to a place where we can receive the revelation. En hij moet ons brengen tot een plaats waar we die openbaring kunnen ontvangen. That's how I understand the book of Job. Zo heb ik inzicht gekregen in het boek van Job. There's a lot in it I don't understand. Er zijn een hoop dingen die ik niet begrijp. But I do believe that God is more concerned Maar ik geloof dat God meer bezorgd is with our character than anything else in our lives. met ons karakter dan wat dan ook in ons leven. And he works not for time, but for eternity. En hij werkt niet alleen voor de tijdelijke, maar voor de eeuwigheid. And that doesn't always suit us. En dat doet ons niet altijd genoegen. But let me tell you this. Maar laat mij u dit zeggen. God is sovereign. God is soeverein. You know what sovereign is? Weet u wat soeverein betekent? If you are a real good Dutch, whatever it is, Reformed church, Als u een goede Nederlandse reformatorische achtergrond hebt, you certainly believe in God's sovereignty. dan gelooft u absoluut in de soevereiniteit van God. You may understand it a little differently from me, Misschien begrijpt u er iets anders inzicht in dan ik. but I believe in God's sovereignty too. Maar ik geloof ook in Gods soevereinheid. And I tell you, if you don't accept that, you will always be puzzled and baffled. Maar als je dat niet accepteert, zul je altijd vraagtekens hebben. I tell you my definition of sovereignty. Ik ga je mijn definitie van soevereiniteit geven, soevereinheid. God does what he wants, when he wants, the way he wants. God doet wat hij wil, wanneer hij wil en hoe hij wil. And he does not ask anyone's permission. En hij vraagt niemands toestemming daarvoor. Are you prepared to relate to God like that? Bent u bereid om een relatie met God te hebben op die basis? Now you might say, well, what did God require from Job? En u vraagt zich misschien af, wat vroeg God dan van Job? And really, it's just one thing. En het is eigenlijk maar één ding. And it's stated in James chapter 5 and verse 11. En het staat heel duidelijk in Jacobus 5 vers 11. Indeed, we count them blessed who endure. You have heard of the perseverance of Job and seen the end of the Lord, that the Lord is very compassionate and merciful. Jacobus 5 vers 11. Zie, wij prijzen hen zalig die volhard hebben. Gij hebt van de volharding van Job gehoord. En gij hebt uit het einde dat de Heere deed volgen gezien dat de Heere rijk is aan barmhartigheid
en ontferming. What did God expect from Job? Wat vroeg God van Job? Just one thing. 1 ding maar. Perseverance. Volharding. Hold it out. Hold out. Houd vol. Don't give up. Geef niet op. Don't say I can't take any more. Zeg niet, ik kan niet meer. Don't say this is too hard. Zeg niet, dit is te moeilijk. God knows what he's doing. God weet wat hij doet. He loves you. Hij houdt van je. He wants the best for you. Hij wil alleen maar het beste voor And je. he'll do whatever it takes. En hij zal doen wat ook maar nodig is. And the highest privilege he has to offer you En het grootste voorrecht dat hij u kan aanbieden is the revelation of himself. is de openbaring van zichzelf. Before I was saved, I knew a little bit about Christian church. Voordat ik gered was, behouden was, wist ik iets van een christelijke And I kerk. had a vague picture of what eternity would be like. En ik had een vaag beeld van wat misschien de eeuwigheid zou zijn. And I could only understand it would mean playing a harp forever in the presence En of mijn God. enige begrip was voor de eeuwigheid, voor altijd en altijd op een harp spelen. Well, I'm not musical and I couldn't play a harp. Maar ik ben een muzikaal en ik kan ook geen harp spelen. But I thought to myself that would be terribly dull. En ik dacht, wat zou dat vreselijk saai zijn. To go on doing that for eternity. Altijd maar op een harp spelen. And this is just a personal conclusion I've come to. Maar dit is een persoonlijke conclusie waartoe ik gekomen ben. The greatest thing that God has to offer us for eternity is the revelation of himself. Het grootste wat God ons te bieden heeft voor de eeuwigheid is een openbaring van zichzelf. And it never comes to an end. En daar is nooit geen einde aan. It is inexhaustible. Het is onuitputtelijk. That's a good word. Thank you. I wish I could speak Dutch. It sounds so powerful. Ik wou dat ik ook Nederlands kon spreken. Het klinkt zo krachtig. So, how many of you are prepared to endure? Hoeveel van u zijn bereid om te volharden? You don't have to say anything. Praise God. Je hoeft for niks te that. zeggen. How many of you would say, God, while these meetings last, Hoeveel van u willen zeggen, God, terwijl deze samenkomsten gaande zijn, grant me a revelation of your holiness. geef mij een openbaring van uw heiligheid. That's more precious to me than anything else you have to offer. Dat is kostbaarder voor mij dan wat u mij ook maar kunt geven. I would like that you would all stand up. Ik zou graag willen dat u allemaal ging staan. And I'm going to ask my brother to pray for this conference. En ik ga vragen aan Jan Soet om te bidden voor deze conferentie. That God will grant us a revelation of his holiness. Dat God ons een openbaring zal geven van zijn heiligheid. Amen. Vader, de grond waarop we staan is heilig. Omdat u hier bent. En die woorden hebben me zo ontroerd. Het grootste wat u ons te bieden heeft. Is niet alleen onze behoudenis. Niet onze genezing. Onze bevrijding. De oplossing voor al onze problemen. Maar het grootste wat u ons te bieden heeft. Is een openbaring van uzelf. De serafs in de hemel. In de troonzaal van God. In uw troonzaal. Roepen uit dag en nacht. Heilig. Heilig. Heilig is de Heer God Almachtig. En Heer, we willen samen met de serafs dat uitroepen. Niet vanuit een intellectueel begrip. Niet omdat we het in de Bijbel lezen. Maar omdat het komt vanuit een hele diepe openbaring. In het diepste van ons wezen. Mijn God is een heilig God. Heer, wat er nodig is in onze leven, hoe moeilijk het ook is, we nodigen u uit om dat te doen. Zodat met ons hele wezen, ook wij in de eeuwigheid, maar ook nu al kunnen uitroepen, heilig, heilig, heilig is de Heer God Almachtig. En Heer, ik bid dat in deze conferentie uw heiligheid zal binnenkomen. Heer, ik reken mijzelf tot Pinksterchristenen. Ik wil heel persoonlijk zijn, Heer, maar ik denk dat wij Pinkstermensen er het minste van begrijpen. We gaan zo flippend om met God. We gaan zo makkelijk om met God. Alsof God in mijn broekzak past. Alsof God mijn knechtje is.
Maar Heer, we willen een openbaring vragen van u. Dat u heilig bent. Dat u heilig bent. Deze dagen al, Heer. Een openbaring. Dat u heilig bent. Heer, we willen u vragen. Het grootste wat we kunnen ontvangen. Een openbaring van uzelf. In Jezus' naam. Amen. DPM verspreidt Derek Prince Bijbelonderwijs wereldwijd in meer dan 150 landen en meer dan 60 talen. Wilt u ons helpen dit prachtige Bijbelonderwijs beschikbaar te maken in al die talen? Ga dan even naar onze website www.derekprince.nl voor meer informatie. God zegen.